Goedemorgen. Hey, goedemorgen. Kom daar, vuurwerk, iets zie je. Nou, dat ken. Ja, je gaat onder iets een man. Die met er een beetje dit zie je. Nou man, ik zoek eens wat uit. Smoordrok is het vermommetijd nog net bij de vuurwerkverkeerders, maar dat zou het niet. De Belangenvereniging Pyrotechniek Nederland verwacht het dat er dit jaar voor 75 miljoen euro aan vuurwerk verkocht wordt. En dat is 4 miljoen meer als vliegnier. Vorig jaar hadden we een dikke 600 klanten. Dus daar hopen we dit jaar doorheen te gaan. Gemiddeld besteedt een klant tussen de 60 en de 70 euro. Er zijn bij die komen voor 4 euro raties helling. Maar er ben ik volwassenen die het echt mooi vuurwerk hebben en die besteden voor jou 400 euro. Goedemorgen. Goedemorgen. Bij JP Vuurwerk in Snis gaan ze voor een omzet van 100.000 euro. Zij maar dat dan ik van vuurwerk hebben. Maar er ben ik ondernemers die het er als extra handel bij doggen. Liek als hier in Huddegeriep. Dit is Hoekstra doet het zelf en dit is het doet het zelf gedeelte. En dit is de vuurwerkafdeling. Het is een mooie bonus. Het is eerst hin, 15 jaar in dat is net. En nu rekken er alles een beetje op. En dan is er nog het knallen zelfs. Want de vuurpilken, sierpotten en klappers maaien pas op die daai uitstutsen worden van 10 uur maar zo. Maar dat de leefhavers wel zo lang wachten kennen. En wanneer moet je dit nou afsteken? 31 december. En gaat er stiekem jij al wat de loft in? Nou, ik denk het wel. Als het mag, dan zou ik het wel doen. Nou, ik moet er altijd bij zijn, dus sowieso. Dus ik denk dat we nog eventjes wachten. Het zijn nog wat te vroeg. Ik wou dat ik vuurwerk kan steken, mijn hele leven lang. Net als in China.